buurtvereniging Low Eind. En het leuke is, heel de buurt doet mee. En ik sta hier naast mij met Giel van Uden. Hoi Giel. Hoi. Maar leuk, al die kinderen. Ja, is leuk hè? Ja. Ja, heel leuk. Hoe komen jullie erbij om al die kinderen een wagen te gaan bouwen? Nou, dat is het leuke van een buurtvereniging natuurlijk. De saamhorigheid om samen iets te doen. Dit is dan activiteit ook van de buurtvereniging. Ze doen schaatsen, ze doen van allerhande dingen. Er hoort ook een carnavalswagenbouw hoort erbij. Ja. En dat is dan ook een hele grote activiteit van onze buurtvereniging. En nou bouwen we dit jaar volgens het thema wat er nu leeft. Vist is geen vist als jij niet bent geweest. Dus we hebben bij een clubje van 5 mensen hebben een idee verzonnen. En dan verzinnen we een leuk item. We hebben dan uit kunnen bouwen. En daar ook al de kinderen in kunnen betrekken, dat die allemaal mee kunnen doen en mee kunnen bouwen. En dan, dat is dit jaar volgens mij ook vrij aardig gelukt. Dus nu hebben we een thema gemaakt van de vissers. Dus we zijn allemaal een grote taart aan het bouwen op de achtergrond, zoals we daar zien. Waar die kinderen dadelijk ook allemaal aan het knutsen zijn. En waar ze ook allemaal in komen zitten dadelijk. En in deze grote taarten, dat is ook het feest. Want een feest hoort toch een grote taart bij. En een hoop versiering en dan komen de kaarsjes op en dan komen nog een plateautje op, die kunnen draaien. Maar leuk, ja. En dan verzinnen we dat we dus al iets kunnen maken en dat we allemaal mee gaan lopen straks bij de optocht. Leuk, ja, ik let af en toe ook op... Ja, je moet wel opletten, want je komt gekleurd naar buiten. De wagenbouwers zijn van alle leeftijden. Ja, van alle leeftijden. Ja. En je ziet hoe vaak kun ik dat eigenlijk al zijn, hè? Ja. Hoe klein dat ze ook zijn. Mm-hmm. Vertel, want hun zijn nou aan het schilderen, maar... Wie bouwt dan het frame? Zijn er dan Het frame, we hebben natuurlijk in deze buurvereniging hebben dus toch van die hele vakkundige mensen. En dat is eigenlijk een vast team die eigenlijk elk jaar Bert Timmermans en Jos Heerbeek en Wil van Houten en ik en ik nog. Bij enkele meer moet ik eigenlijk altijd zeggen, want anders doe ik het verkeerd, want anders is het een klein clubje natuurlijk. Hè? Ja, ja. Maar die zetten het op in het begin. 2 dagen, dat we een basis krijgen. En als het de basis is, dan mogen er stukken 5-6 kinderen mee komen helpen vast. Bij gaas erop spannen en papier plakken. En zijn we in de tweede week dat we bezig zijn. Dan mogen de rest van de kinderen ook komen. Dat gaan allemaal via de mail nou tegenwoordig. Dat is vrij makkelijk. Dus dan kunnen ze allemaal roepen van, dan mogen jullie ook allemaal komen helpen. Ja, leuk. Dus nou op het moment zijn dus al de kinderen ook mee bezig. Dus ze hebben, er valt er al eentje. Ja, daar is ook in het werk. Hoort er natuurlijk allemaal bij. Maar je ziet wel hoe sterk dat hij is. Oh, hij lost allemaal zelf alles op hier. Hè? Zo gaat het bij die mannen. We staan nou bij de hoofdattractie, de taart zelf. De taart, ja. Waar staat de bedoeling van? Het is de bedoeling natuurlijk. Het is nu een basis. Ja. De hoofdbasis zit eronder, dus hout met gaas. Ja. Hij is helemaal hol van binnen. Er komen dadelijk natuurlijk ook nog draaiplateautjes op. Waar nog een vorm van 2 varkens op komen. Die horen bij het compleet plaatje. Maar dat zien jullie. Ja, dat is misschien vandaag niet meer te zien. Maar dat komt er nog allemaal aan. In de optocht zullen we dat wel zien. Ja. Dus die draaien ook rond en zo. En nu zijn ze aan het plakken. En er komen dadelijk natuurlijk ook allemaal nog taartjes, figuurtjes op. Chocolaatjes worden tegen aangeplakt. Komt nog mooi bij het purschuim gaan we dadelijk natuurlijk ook nog allemaal de slagroom erop spuiten. Leuk. Dan wordt dat mooi wit, komt er dan naar buiten, naar boven toe. Die 3-dimensionale komt er dan. Och, en dan wordt het een compleet plaatje plus die taart, die nog niet te zien is. Er zitten wel stokjes hier nu. Maar achter elk stokje zit een gat. En in dat gat komt dadelijk overal een kindje in zitten. Okay. Dus straks al die kindjes, er kunnen dadelijk 12 kinderen op. Die staan er dadelijk eens... Als een paradepaardje zit hij in onze carnavalswagen, te trots, van moet eens kijken wat wij gebouwd hebben. Ja, want die hebben natuurlijk allemaal meegebouwd, dus die zijn ook hartstikke enthousiast om erop te kunnen. Ja. En dan er worden foto's van gemaakt en die zijn die foto's van die leuke dingen straks overlaten. Maar moet eens kijken, die zat in een grote taart. Ja, geweldig. Ja, dat zijn alle. Laat eens zien dadelijk, zien hoe zo'n kind in de taart kan. Ja, dat zal ik dadelijk wel even laten zien. Nou, laten kijken. Ja. Kinderpark.
bedankt allemaal. En ik zie jullie met de